papi. Vandaag film ik mijn broertje. Die vandaag bij de wedstrijd zit voor de bekerwedstrijd tegen Willem II. Het zou zomaar kunnen dat hij vandaag zijn debuut gaat maken. En dit is Kiko, kut voor Appie. Ga vandaag naar de arena. Dit is mijn vader. Zenuwachtig vandaag? We gaan even naar boven. Even kijken of Appie wakker is. Yo, Ab. Dacht ik al. Lekker slapen? Zit er niet lekker in, nee, vandaag? Ik zeg de hele nacht al draaien. Je hebt volgens mij niet geslapen. Kika! Je zei een half uurtje geleden ik ga douchen. Ik ga niet. Hey boys, hebben jullie kaarten gehad? Ja, man. Ja? De helft is gezien vandaag bij werk. Dus het wordt uitgezonden, dat is een probleem. Vandoor. Hoi jongen. Hoi. Ja, Amsterdam. Waar ben ik? Wij houden hem op, hè? Wij houden hem op. Veel succes. En zet hem op, hè? Hij is erop. Zet hem op af. Zet het ervan, hè? En dan heb je het. Doe je ding. Doei. Doei. Veel plezier, hè, met spelen. Doe je best. Veel plezier! Strek, hè? We staan er straks. Tussendoor wordt hier neergelegd. Ja. Nouri zoals hij kan voetballen. Hij wil graag de bal ook. En de kleine Nouri mag het doen. En hij doet het. Gefeliciteerd, lelijkert. Vamos! Staat hij aan? Ja. Oké, ik wil ook wat even aan de mensen zeggen. Mensen, het was een topdag, echt. En ik heb genoten, jullie hebben genoten. Ja, blijdschap, alles erop en eraan. En ik wil echt de supporters, iedereen bedanken die me hebben gesteund, altijd en vandaag weer. Ja, het was echt fantastisch. Van binnen ging ik helemaal kapot van spanning en alles en van blijdschap. Dus dank jullie wel. Onderweg naar mama.
Je mama, je bent nummer 1. What's up, boys? Hem, ja, ja, ja. Hey, doe wel rustig, hè? Hey, die buren en zo, hè? Even net leuk en nu rustig. Ja, hou mijn tas even. Ja? Ja, ik ben heel trots. Had Abje gescoord of Of was het... Maar ik wist het wel. Ja, ik zei het. Ja, dit voor het publiek. Ik zei, ik heb niks gemist. Is dit de vlog? Dit is een vlog, trainer. Goed gedaan, jongen. Dank je wel. Trots. Hey man, ik geniet van je, man. We zijn hier op de jeugdcomplex van Ajax. Ik heb gisteren mijn debuut gemaakt. De bekroning van 12 jaar hard werken. En dat heb ik zeker te danken. Ook aan de trainers. Zonder hun had ik het niet zo ver geschoten. Gefeliciteerd, man. Grappie. Ja, ik heb hem gemist. Lange tijd dat hij mijn trainer niet meer vindt. Ja. Ik weet nog goed in de deetjes. Ook een paar momenten waar ik vaak verdrietig was, teleurgesteld was. Waar je me eigenlijk toch wel een beetje een soort van een man hebt gemaakt. Dat je de tijd nam om met me te praten. En dan nam je mijn oom erbij om een goed gesprek te voeren. Zodat ik me altijd goed voelde en dat ik altijd goed ging presteren. Dus daar ben ik altijd dankbaar voor. Nou, op grote klasse, man. Maar ja, ik heb ik denk elke jeugd heeft een steentje bijgedragen aan jou. Ontwikkeling. Iedereen die met je gewerkt is ook heel trots op je dat je gisteren eigenlijk je debuut hebt gemaakt. Zij gaat 100% op de vlog. Dit is mijn moeder van Ajax. Dit is toch om te dromen. Heerlijk. Dank je wel. Dank je wel. Ja, zeker. Geniet ervan. Dank je wel. Je verdient. Het is mijn moeder van Ajax. Is dit je nieuwe hobby? Ja, dit is mijn nieuwe... Dit is mijn nieuwe ding. Ja. Ja, man. Is goed? Goed? Ja. Zeker. Wat deze twee voor me betekend hebben, veel. Niet alleen met het krachtgedeelte, maar ook gewoon met het voetbalgedeelte en de concentratie altijd dat ik op gewoon op beide benen blijf staan. Met het hele team hebben we eraan gewerkt. Zowel fysiek, dat weet je wel, zodat je altijd met je spiertjes en met je buikspieren voor ons komt staan. Want ik trainer, kijk eens hoe gespierd ik ben. En dan vroegen we wel eens van, ja maar leuk, wat merk je dan van op het veld? Dan vertelde hij ook aan ons van ja, de conditie ging omhoog en je kan langer met technisch niveau vasthouden. Dat wilden we horen. En daarmee was het team heel hard aan gewerkt. Even op de vlog. Zorgt altijd voor heerlijk eten hier op de club. Je hebt top gespeeld gisteren, jongen. Dankjewel. Dank jullie wel allemaal voor het kijken. En ik hoop dat jullie ervan genieten. Van een van mijn, denk toch wel de mooiste voetbaldag in mijn carrière. Ik hoop dat dit nog allemaal mooi zal worden, mijn carrière en verder. Ik zal mijn best doen voor jullie en voor mezelf, voor mijn familie. En ik heb in ieder geval heerlijk geslapen.